Een meisje van 13 verdween 4 dagen lang spoorloos. Ze was in handen gevallen van een gewetenloze pedofiel die haar misbruikte. Over wat er met zulke monsters moet gebeuren kan ik kort zijn. Zelfs de ergste straf is niet zwaar genoeg. Maar de discussie zou ook moeten gaan over al die andere mensen die het kind schade hebben toegebracht. Politieagenten, journalisten, justitie, reclasseringsambtenaren, psychiaters en rechters hebben allemaal invloed op hoe groot de schade uiteindelijk zal worden. In deze discussie bespreek ik 5 onderwerpen. 1. Prioriteit. Wanhopige ouders komen aangifte doen bij de politie. Hun dochter is ontvoerd door een pedofiel. In misbruikzaken zien we vaak dezelfde procedure. Het eerste dat de politie zegt is nice. Het tweede dat de politie zegt is dat ze er geen prioriteit aan geven. En het derde komt van de officier van justitie die zegt dat er geen aanwijzingen zijn om te veronderstellen dat het kind misbruikt gaat worden. Het kind zal namelijk zelf vrijwillig zijn vertrokken. Toen ik hoorde dat de politie na 4 dagen nog steeds niks had gedaan om het kind op te sporen, begon mijn hart in mijn keel te bonken. Iedereen weet namelijk dat de eerste 24 uur na een verdwijning cruciaal zijn. Een pedofiel gaat geen kind ontvoeren voor volgende week. Hij zou in die eerste 24 uur meteen het kind misbruiken en eventueel vermoorden. En inderdaad, het kind werd teruggevonden en was misbruikt. Dankzij de politie had de pedofiel 4 dagen de tijd om het kind in alle rust te misbruiken. 2. Privacy. De media gedragen zich echt walgelijk in misbruikzaken. Het slachtoffer wordt met volledige naam, woonplaats en foto afgebeeld, terwijl de dader zorgvuldig wordt afgeschermd met initialen en een zwart balkje voor zijn ogen. Het lijkt wel alsof journalisten het signaal willen afgeven dat de dader eigenlijk het slachtoffer is. Die arme Danny D. Hij werd door de maatschappij verstoten. Hij was maar een loser en hij werd verleid door het kind. En het meisje was maar een sletje dat toch wel van oude mannen hield en hem gewoon erin had geluisterd. Dat is toch wat jullie duidelijk willen maken? 3. Vrijwillig. Zowel journalisten als justitie heb ik horen zeggen dat het kind vrijwillig is vertrokken. Mijn maag draait daar letterlijk van om. Kinderen hebben namelijk geen vrije wil. En dat bedoel ik niet beledigend. Om van vrije wil te kunnen spreken moet je niet alleen op het moment iets willen, maar moet je ook de kennis hebben om de consequenties ervan te kunnen overzien. Je kan best op het moment graag willen dat iemand je aandacht geeft of dat je naar iemand gaat om bij de McDonald's te gaan eten. Maar als je niet kan bedenken dat het eventueel zou kunnen uitdraaien op misbruik, omdat je als kind die kennis nog niet hebt, dan kan je nauwelijks spreken van vrije wil. We zeggen juridisch niet voor niks dat een kind eigenlijk handelingsonbekwaam is. Een kind mag in principe niet eens iets kopen in een winkel, tenzij het bij zijn leeftijd past. Maar we hebben er niet voor niks voor gekozen om kinderen wettelijk te beschermen. Er is geen sprake van een volledig vrije wil. Kinderen staan onder gezag en onder de macht van volwassenen. 4. Opsporing. Na 4 dagen kwam de politie op het geniale idee om de telefoon van het meisje te traceren. Dat lukte en het meisje werd gevonden. En wat deed de politie vervolgens? Ze gingen achter een computertje zitten om op Twitter te melden dat het kind gevonden is, zonder de vader op de hoogte te stellen. Hoe halen ze het in hun hoofd? En ze werd gewoon gearresteerd en vastgezet om vervolgens dagenlang verhoord te worden, terwijl ze niet eens een verdachte is. 5. Preventie. Danny D. stond onder toezicht van de reclassering, maar blijkbaar kon hij gewoon een huis huren boven een kinderdagverblijf, een mooie computer kopen en daarmee kinderen gaan lokken, zonder dat iemand het door had. Hij is onder behandeling gesteld van psychiaters, maar hij overtuigde de psychiater ervan dat hij ook echt genezen was. Als het kan schommelen, kan het ook wippen. En een ander probleem is dat er nauwelijks goede voorlichting wordt gegeven op scholen. Waarom wordt aan kinderen nog steeds niet geleerd hoe je veilig op het internet kan komen zonder dat je meteen wordt belaagd door pedofielen?